Net sinds het minnenijs wordt er jood gewoon terugwerken. Dat geldt ook van Nieske Paulusma, die in Ljouwert werkt. Wat viel van het ijs? Ja, net leuk. Voor de fulltimers heel dan net. En ja, het rommelt al iedere keer en ze komen met iedere keer wat nees. Ja, het blijft net leuk. PostNL wil de komende maanden de troffen werknemers zo volle mogelijk begeleiden naar oorwerk. Niet valt uitsluiten dat je toch een aantal uren die je dan over hebt moet vertalen in het feit dat je tegen mensen moet zeggen: voor u is geen werk meer. De ontslagen vallen omdat er heel tijd minder post verstuurd wordt. Boppen dat wordt er in kwarten op mandje geen post meer bezorgen. Ik sluit niet uit dat er in de toekomst nog meer reorganisaties volgen. Hoe is de sfeer de laatste tijd op het werk? Ja, we proberen natuurlijk wel om allemaal een beetje positief te blijven. Maar die de post door, zeg maar, die sorteren en dat soort dingen, ja, die hebben meer moeite ermee om positief te blijven. Dus, maar de werksfeer, ja, we doen ons best om de werksfeer toch een beetje leuk te laten.